Kamerleden, fractievoorzitters, maar natuurlijk ook onze partijleider Sigrid Kaag. En het zijn belangrijke verkiezingen. We willen vooruit met Nederland. We willen meedoen in de colleges. En stem voor stem gaan we vooruit. En u kent hem misschien nog wel. Uw stem telt dubbel. Wie zowel het grootste feestje van de democratie met stemmen is voor die provinciale statenverkiezingen. Want je stem geldt ook voor de Eerste Kamer. We komen zo bij de Eerste Kamerkandidaten en natuurlijk onze lijsttrekker Paul van Meningen. Maar voordat we daar... wil ik een groot applaus. Hij zal ons welkomstwoord verrichten. De fractievoorzitter van D66 Arnhem, Matthijs Loor. Lieve democraten, goedemiddag en welkom in Arnhem. En een bijzonder warm welkom aan Stan, Sander, Danny, Renilde, Amelie, Laura, Wouter, Andrew, Tico, Matthijs en Marloe. U kent het rijtje natuurlijk allemaal uit uw hoofd na de campagne van vanmiddag. Marianne wordt er ook nog bij, ik weet dat zij er niet is. En natuurlijk aan Paul van Meenen als onze lijsttrekker in de Eerste Kamer. Fijn dat jullie hier zijn. Want in de keuze tussen stilstand en vooruitgang konden jullie vandaag ook kiezen voor de spruitjeskleur van de huishoudbeurs. Dat lijkt me een lastige keuze. Ik wil het kort met jullie hebben over wat Arnhem, deze plek, deze zaal en een goede campagne met elkaar gemeen hebben. Arnhem is één van de steden waar D66 laat zien dat we niet bang zijn voor de toekomst. Een stad met een grote kloof, maar een nog grotere ambitie om bruggen te bouwen. En dat is hier hard nodig. Zo bleek ook afgelopen week weer. U heeft het nieuws wellicht meegekregen. Niet alleen haalde een initiatief van D66 met GroenLinks en Partij voor de Dieren om trans- en non-binaire jongeren te ondersteunen geen meerderheid, maar bovendien viel Forum voor Democratie in onze Arnhemse raadzaal de vrijheid van deze jongeren om zichzelf te zijn aan met giftige complottheorieën. Een avond die illustreerde waarom een keuze voor vooruitgang en voor onze democratie juist nu zo hard nodig is. Arnhem is een stad vol energie. Energie om vernieuwende aanpakken als eerste uit te rollen. Bijvoorbeeld waar het gaat om het actiever verduurzamen van de meest slechte woningen. Waar ik het gisteren bij Galit over had. Een nieuwe pilot daarvoor werd in Arnhem deze week al aangekondigd. Dit is een stad waar waterstofinnovatie en duurzame mobiliteit niet alleen worden bedacht en getest, maar ook toegepast. Een plek waar we iedere dag bouwen aan de duurzame, leefbare en levendige stad van de toekomst. Voor mijzelf begon het bouwen hier in deze zaal. In 2010, ik was niet politiek actief en ik nam deel aan een masterclass The Future of Cities hier in Luxor. Ik leerde hoe de sociale, de duurzame, de liberale en de creatieve stad in elkaar haken. Het ging er over de toekomst waar nu zoveel D66'ers in het hele land, jullie allemaal, aan werken. Maar natuurlijk is Luxor, u ziet het om u heen, ook gewoon het mooiste poppodium van ons land. Of je nu, zoals twee weken terug, of je nu nou luistert naar de jonge talenten van ons conservatorium, of een paar uur later opgaat in een silent disco, of er een campagnebijeenkomst houdt, deze zaal barst altijd van de energie. Ook niet zo heel verrassend dus dat PvdA en GroenLinks hier vorig jaar hun heil zochten om met wat extra energie hun uit nood geboren verstandshuwelijk op te poetsen. Democraten, dat kunnen wij beter. Arnhem, deze plek en een goede campagne. Ze zitten alle drie bomvol energie. Het gaat bij alle drie niet om stilstand, maar om vooruitgang. En hier vanmiddag hoort u daar alles over. Bijvoorbeeld zo van ons mooie Eerste Kamerteam met lijsttrekker Paul van Meenen en onze Arnhemse trots Anton Canis. En neemt u na vanmiddag gerust wat van die energie- en vooruitgangsdrift mee het land in voor de komende 4 weken. Nederland kan het gebruiken
En Arnhem heeft die energie in overvloed. En dan nu. Ik kijk eerst even naar de kandidaat-statenleden. Want zorg ervoor dat jullie straks een rood potlood hebben. Zodat we een stevige Eerste Kamerfractie hebben. Met genoeg zetels. En aan de leiding natuurlijk, al genoemd, onze inspirerende lijsttrekker van de Eerste Kamer, Paul van Meenen. Met nieuwe gezichten van Anton Kades en Willemijn en een Fatima Sara. Maar ik wil natuurlijk beginnen bij Paul. We kennen je natuurlijk allemaal, hè? Ja, ik kan niet naar je toe lopen, anders had ik het echt gedaan. Ja, het is super sympathiek dat jij ook eens een keer... Ja, ik dacht een matchje vanavond aan de middag. Heel goed. We kennen je natuurlijk nu allemaal als Tweede Kamerlid. En straks de stap naar de Eerste Kamer. Maar ik ben wel benieuwd of je ook nog wat gaat missen daar aan de andere kant bij de Tweede Kamer. Ja, weet je, ik heb een hele fijne eigenschap dat ik het altijd ontzettend naar mijn zin en heel erg gelukkig ben waar ik ben. Dus dat maakt het, en dat is er ook nu zo in de Tweede Kamerfractie. Dus het is moeilijk om daar weg te gaan. Tegelijkertijd neem ik die eigenschap ook mee naar de Eerste Kamer. Dus ook daar zal ik ongetwijfeld weer gelukkig zijn. Toevallig hier vanmiddag op een cursus word je gelukkig oud in de politiek. Dus kunnen we zo nog even doen. Dat kan namelijk gewoon. Ik kan je bijna niet voorstellen, maar kan niet. Het is mij in ieder geval gelukt. En dat hoop ik daar voor te zetten. En wat me daar enorm bij gaat helpen, dat zijn deze mensen. Want daar gaat het nog mee. Ja, want je hebt natuurlijk veel gesprek gevoerd, hè, ook om de lijst samen te stellen. En wat is je daar nou het meest van bijgebleven? Wat moeten we daarvoor weten? Nou, wat me het meest bijgebleven is, en dat maakt het ook zo lastig, we hebben ontzettend veel goede mensen. En we hadden zo'n 25 mensen om de top 5 in te vullen. Dat maakt, ik heb al wiskunde gezien, dat is best wel ingewikkeld. Ja, we moesten keuzes maken, maar uiteindelijk, en dan is het bij ons gelukkig of zo, dat de leden dan uiteindelijk die lijst samenstellen, maar het kon ook niet fout. We hadden zoveel goede mensen, wat de leden hadden gedaan hadden, er was een goede lijst uitgekomen, maar ik ben in ieder geval heel blij met de lijst zoals die nu geworden is. Ja, mooi. En we hebben natuurlijk veel nieuwe gezichten en er zitten er 3 hier zelfs op het podium. Ja, Anton, voor jou misschien wel, inderdaad, we hoorden het al, een thuiswedstrijd. Ben je nou vandaag op de fiets gekomen of... Ja, yes, ik woon hier verderop bovenop de berg, dus het is voor mij 10 minuten heen en 20 minuten terug. Nou, kijk, heel erg shit. De meesten kennen jou natuurlijk misschien wel van de motie op het congres, die unaniem werd aangenomen rondom stikstof. Gaan we daar ook wat van terugzien in de Eerste Kamer? Ja, dat hoop ik wel. Tenminste, als we het dus over stilstand en vooruitgang hebben, dan is het juist voor die vooruitgang belangrijk dat de Eerste Kamer een aantal belangrijke wetten op het gebied van stikstof aan gaat nemen de komende jaren. We hebben in de stikstofwet een doel voor 2035 vastgezet en in het regeerakkoord voor 2030. Dat lijkt nog heel ver weg, maar als je alles daadwerkelijk tot uitvoering wil brengen, dan zullen die komende 4 jaren echt al die wetgeving zal dan van de grond moeten komen. Wat mooi. En je zit nu natuurlijk al 2 periodes in de Provinciale Staten van Gelderland. Dus je gaat nu ook een stap maken. Paul gaat van de Tweede Kamer naar de Eerste Kamer. Jij van de Staten misschien naar de Eerste Kamer. Wat ga je nou missen misschien wel aan Gelderland hier? Ik denk dat... Kan natuurlijk ook wat anders zijn. Nee, wat ik denk het meest ga missen aan Gelderland en ook vooral aan het statenlidmaatschap is dat je in de Staten heel erg de kans hebt om ook... dicht bij mensen te staan, om op werkbezoek te gaan. In mijn geval juist bij die boeren op bezoek te gaan, met die boswachter de natuur in. En ik vrees wel een beetje dat de Eerste Kamer net wat meer papierwerk wordt. Dus er zullen nog heel wat vrije tijdsuurtjes straks in moeten gaan om ook te zorgen dat je met beide benen in de maatschappij staat. Ja, nou, als het heel veel papierwerk wordt, dan zou ik de medewerkers meegeven. Ik ben gevallen en een been gebroken omdat ik wilde gaan printen voor Anglo. Dus... Dit is waar. Ja, verder is het geest. Goed, Willemijn, we kunnen jou natuurlijk wat voor van het Else Borst netwerk.
En ga je nou ook, alles wat je daar gedaan natuurlijk, ga je dat meenemen in de Eerste Kamer? Ja, dat hoop ik wel. Ik denk dat het ontzettend belangrijk is. En bij het Elsborst-netwerk willen we zoveel mogelijk ook vrouwen plek in de politiek gaan geven. En ze die ook laten behouden. Dus ik denk dat neem ik in ieder geval heel graag mee. Representatie doet ertoe. Van vrouwen in de politiek, maar ook van jonge ouders bijvoorbeeld. Laat het ook maar zien in de Tweede Kamer. Ik vind dat denk ik heel erg. Ik hoop ook dat we de Eerste Kamer terug gaan zien. En inderdaad toch ook wel een soort tegenwicht bieden aan alle bedrijven, alle narigheid die je ook als politicus over je heen gaat krijgen. Wat we bij het Elsborst-netwerk ook wel heel veel zien. Hè? Een beetje om elkaar heen blijven staan. Mooi, mooi. Je bent ook onderzoeker hè, op de universiteit. Wat vind jij, wat kan je nou zeggen daarover als je ziet wat je onderzocht hebt? Een belang van de Eerste Kamer, de wetgeving, de controle die daaruit wordt uitgevoerd. Wat wil je daar? Ik denk dat zeker als je naar regelmatigheid, maar ook naar de uitvoerbaarheid van wetten kijkt. Dat heb ik natuurlijk bij een wet waar je veel mee te maken hebt, die wet Inlichting en Veiligheidsdienst, ook wel gezien hoe lastig dat kan zijn. Hè? En hoe versplinterd wetten ook wel kunnen worden door alle moties die worden ingediend. Ik denk dat daar als Eerste Kamer een belangrijke rol in moet spelen. Mooi. En Fatima Sara, je hebt ook een nieuw gezicht. Wat wil jij nou meebrengen naar de Eerste Kamer? Ja, wat ik belangrijk vind is wat ook Willemijn net zei over de uitvoerbaarheid, maar ook de impact die wetgeving heeft op de samenleving. Echt ook de verschillende groepen. We horen ook vaak, ja, ook nu weer in deze verkiezingen, dat de regio's zich niet gehoord voelen. Het gaat er ook om te kijken van niet alleen vanuit de Randstad bij ons D66 echt belangrijk om naar de verschillende regio's te kijken, maar ook de verschillende bevolkingsgroepen. Want wetgeving heeft echt grote impact op de samenleving en op de mens. En een ander punt voor mij is ook belangrijk, is de verbinding in de maatschappij. Dat het daar is verbinding, is belangrijk ook voor wetgeving, maar ook voor ons als politici. En daar moet echt een verandering in brengen. Mooi. En ja, allemaal nieuwe gezichten. Maar is ook een gek feitje wat we over jou moeten weten? Ja, Paul, misschien kan jij als eerste antwoorden. Nou ja, volgens mij. Nou, weet je, ik denk wel dat het goed is. Ik ben iemand die, denk ik, best wel veel van zichzelf laat zien ook. Over nou ja, wat mij allemaal bezighoudt, ook buiten de politiek. Dat loopt uit een van mijn kleinkinderen tot aan mijn moeder van 101 en mijn broer met Down van 65 bijvoorbeeld. Ik heb het net bij die cursus hier ook gegeven. Hoe word je gelukkig oud in de politiek? Dat is vooral kijken naar de mensen die buiten de politiek ook, die uiteindelijk die kunnen bepalen. Dus ik vind het heel belangrijk in zijn algemeen dat politici iets van zichzelf laten zien. Hey, wij zijn gewoon mensen, we maken van alles mee in ons leven wat ons vormt. Ik kan nog 10 dingen doen die mij in mijn leven gevormd hebben. Het is niet voor niets dat ik me met onderwijs bezig ben gaan houden. Kwetsbaarheid, dat raakt mij altijd. En ik vind ook dat de politiek er uiteindelijk het meest is voor de mensen die ook de overheid het hardst nodig hebben. En ja, daar zijn veel.